Gisteren werd het voetbalseizoen 1956-1957 definitief afgesloten met de interland tussen België en IJsland. Toen kapitein Wiekmees de traditionele fanions uitwisselde, waren er amper 5000 toeschouwers in het IJsselstadion, ondanks het feit dat deze interland werd gespeeld in het kader van de voorronde van de Wereldbeker 1958 in Zweden. Aanvankelijk namen onze Rode Duivels het veel te licht op tegen hun weinig gereputeerde tegenstanders, wat tot gevolg had dat het de IJslanders waren die het eerst dicht bij een doelpunt kwamen. Gelukkig was er de vuist van doelman Gernay. Dan gingen onze Rode Duivels in het offensief en als een voorbeeldige kapitein toonde Wiekmees de goede weg. Daarna werd het een onafgebroken bombardement en met de hulp van doelman Geirson geraakte Wiekmees aan zijn tweede treffer. Vandaaf werd alles gemakkelijk en Rikoppe scoorde zelfs met zijn linker, maar dat was niet het laatste meesterstukje van de Antwerpse enfant terrible, want even later kreeg België een strafschop. Van Koppes naar Pieters, van Pieters naar Koppes, de combinatiestrafschop was geboren en doelman Geirson vroeg zich af waar de Rode Duivels die duivelse ingeving vandaan hadden. Ik leg die penalty, dus ik leg die bal op dat penalty stip en dus ik ga dus achteruit. Op die moment zie ik dus Popé Pieters staan. En in een reflex, geloof mij, in een reflex, we stonden dus 4 of 5-0 voor. Hè. Dus er kan uiteraard niks meer gebeuren, in voetbaltaal gesproken. Dus ik zeg in Frans, ik zal het vertalen als je het wilde, zeg Popé of van de naam, dat kan ik me niet meer in dat Pieters of Popé, zeg en deux temps. Gewoon aan de taal heb ik gezegd. Dat wil zeggen in twee talen. En die knaap, hè, die had dat direct door, hè, geloof me, die had dat direct door. Hè, dus in twee talen, dat wil zeggen dus. En dan is dat gebeurd. Hè, dus ik krijg de pas, Popeye die komt naar mij. En het was niet aan de taal, het was in draaitalen. Dat wil zeggen, die gaf mij de pas dus terug. En ik duwde dus de penalty. Dus ik doelpunten. Hè. Zo eenvoudig. Hè. Dat was een reflex. Zo. En vraag me niet waarom en hoe dat komt, ik kan me dat nog niet voorstellen. Dan moet ik wel zeggen, ja, oké. We waren ergens tussen Popeye's, ik en nog bepaalde spelers waren wel een beetje showmannen in die periode. Dat was dus welke. Maar ik zeg het, dat was op voorhand niet afgesproken. En als dus nu Johan Cruijff zegt dat is uniek, ja. Dat kan ik me niet voorstellen van een Johan Cruijff, dat hij zoiets kan zeggen.